De gemeenteraden van Dongeradeel en Kollemelaan hebben een mooi show aan, waarin het pleit wordt om alle afdelings van ziekenhuis de Sionsberg open te houden. Het document ziekenhuis draait mij verlies en zal nou mogelijk afdelings sluiten. Ik de spoed eerst in de help stiet vaai. Na weken wordt de mooie varlijn onder gemeenteraden van Verwetteradeel en Dantumadeel. Het stormwaar van deze week had kwalijk skeert abrocht onder de bosk van Nationaal Park het Drents-Friese Wold bij Appelskeer. Vol sneuvelen meerdere dinnenbjem. Even steeds bosbeheer is dat geen probleem, omdat in het Drents-Friese Wold krijgt dit soort bjem oprommen worden. Ze moeten plakmaatje voor de oorspronkelijke flora, die als ike, bjerken en beukenbjemmen. De onderhoudswerkzaamheden worden uitgevoerd bij grote machines en het wordt je ontermijn maart. Het christelijk basisonderwijs in Friesland roept ouders op om in actie te komen in de nieuwe wet werk en zekerheid. Dit is een verplicht werkjouwers om eens naar 3 tijdelijke contracten in feestendienst te nemen. Financiële mogelijkheden daartoe ontbreken, maar het onderwijs is wel afhankelijk van invalkrachten bij ziekte of verlof. Wordt de wet net onpast, dan volg je acties. Het aquaduct bij Ritsumasiel is weer dicht. Een test dat niet eens correct duidelijk maken. Heel september werd er een lek geconstateerd. Dat is intussen verholpen. Het aquaduct maakt deel uit van de Heerkom Ljouwert. Het lek had net voor vertraging zorgen. De dik giet in december iepen. Joert en met bewolking uit een trog rein. De temperatuur leidt om de 14 graden heen. De wind komt uit het zuiden en is matig ontkreftig. Joen vannacht ek nog kans op rein. Morgen de droeg en komt de zinnen erbij. Het wordt dan samen 15 graden.